Van harte welkom. Blij dat u met zoveel bent. Voor u staat popkoor Sing uit Oostburg. Hoe bent u op het idee gekomen om een koor op te richten? Dat was de choir Sing While You Work van Garrett Malone op de BBC. En het concept wat hij uitvoerde is dat hij een aantal grote bedrijven en instanties langs ging binnen één stad. En dat hij onder het personeel een koor ging oprichten. Met als hoofddoel eigenlijk teamwork natuurlijk. Dus dat je je collega's op een andere manier leert kennen. Dat je samen werkt aan iets en dat je dat gaat uitvoeren. Ik heb gedacht, dat wil ik ook. We zingen allerlei genres popmuziek. Dat betekent ook dat we in verschillende talen zingen. Engels hoofdzakelijk natuurlijk, maar soms ook een uitstapje naar het Frans. Ook wat Nederlandstalig. We zingen gospelmuziek, we zingen oude muziek, we zingen nieuwe muziek. We zingen van alles. Ik vertelde net dat we 70 leden hebben. Dat is een enorm aantal. En gelukkig zijn ze mooi verdeeld. Met, ik denk, 68 vrouwen en 2 mannen. Dus dat is jammer. Natuurlijk niet van de vele vrouwen, maar wel van het weinig aantal mannen. En we zijn naastig op zoek naar mannen. Jongens vanaf 18 plus is iedereen van harte welkom om de balans een beetje beter in orde te krijgen. Maar op zich is het nu ook al een hele leuke club. Alleen ja, een klein beetje meer testosteron zou fijn zijn. We zijn heel hard aan het werk voor onze grote avondvullende show op 21 mei in het Ledel Theater in Oostburg. En er zijn nog kaarten.